48e editie van de NK Swimmarathon tussen Staren met Medemblik is sneutemoon uit aanzet. Om de 22 kilometer lange oorstek van Dieselmar door 21 zwemmers mooi. En die hier nog wel even werk maar dit waar. Er staat wel wat wind, dus dat is wel stoer. We vooral hier beginnen. De wind komt van aan de andere kant, er staan hier wat meer golven. Het weer is niet heel gunstig, maar ja, dat hoort bij lange afstandszwemmers. Lange afstandszwemmers ja, die moeten in golven kunnen zwemmen. Het watertemperatuur is 18,8 graden. Is op zich ook aan de koele kant. Maar ja, als je lange afstandszwemmer bent, dan heb je met deze omstandigheden te maken. Maar daar ken je als zwemmertje een wapenje. Ik heb alleen een beetje ingevet. Omdat het toch wel altijd koud blijft. Oversteken en met schuurplekken. Dus dat voorkomt het. En ja, voor de rest niet zo heel veel bijzonders hoor. Nee, de zwemmers zelfs binnen bijzonder, want je moet al wat kennen. Ja, het ongelooflijk uithoudingsvermogen, ongelooflijk super getraind zijn, moeten kunnen zwemmen in de golven, moeten tegen de kou kunnen. En zo kunnen we nog wel even terug in. De kans is groot dat net elke niet een zwemmend oorkant helpt, maar daar is op rekenen. Het is zelfs weer dat het wedstrijdelement bij gewoon zuiver wat uit het zicht trekt. Het is een race en het is een overtocht, dus het zijn twee factoren. Race proberen zoveel mogelijk los te laten, omdat de prestatie om aan de overkant te komen eigenlijk zo bizar zwaar is. De meeste deelnemers komen uit Nederland. Friesland is ondervertegenwoordigd. Het zal niet aan de Friese zelf liggen. Als je kijkt naar de IJsselmeer of naar de Elfstedentocht, dan zijn het wel echt de volhouders natuurlijk. Maar ik denk dat ze liever schaatsen dan in het water liggen of zo, ik weet het niet.